Goeiedag, leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe vlog. We gaan even bijpraten. Met die uien gaat het goed, de temperatuur is mooi. We hebben ze nog niet verkocht, maar dat kan ook nog wel even wachten. Ik ben nu even bij de tulp aan het kijken. Vorige week heb ik wel een vlog online gezet dat de tulpen net zo groot waren. Maar dat is natuurlijk een vlog van de laatste week februari. We zitten nu in de laatste week maart, zo'n beetje. Die tulpen die zijn flink gegroeid. Dat kun je wel zien. Is mooi hoe het erbij staat. Dit is dus het perceel wat we als eerste geplant hadden. Waar we die rogge bij gezaaid hadden. En waarvan ik zei dat die rogge eigenlijk veel te dik gezaaid was. Nou, met dit perceel is het dus wel goed gekomen. Want die heeft heel de winter niks anders dan regen over zich heen gehad. Ik zie eigenlijk geen gekke plekken. Die rogge die heeft echt heel goed werk gedaan. En met die onkruidbestrijding is die rogge ook goed weggespoten. Dus daar heeft de tulp geen last meer van. Ondertussen zijn we al bezig in de selectie. Verkeerde tulpen eruit halen. Ik zal er even eentje laten zien. Kijk. Dit tulpje. Dat halen ze er nou uit. Die bloeit vroeg voordat al het andere bloeit. Dus zo'n tulpje. Die kunnen ze nou heel goed weghalen. Kunnen ze goed zien. Nou, dat gaat helemaal prima met die dames. Nee, het gaat helemaal goed met die tulpen. Gelukkig. We hebben wel een beetje waterschade op wat plekjes. Nou, dat komt vast nog wel een keer dat ik dat kan laten zien. Maar dit perceel, dat wil ik graag even aan jullie laten zien. Dit staat gewoon heel mooi. Ja, en mooie percelen laat je gewoon graag zien. Ja, daar ben ik wel eerlijk in. Nee, die tulpen die tulpen die komen er gewoon mooi uit. De selectie die is begonnen. Over tulpenkoppen hoeven we nog niet na te denken. Dat is voorlopig echt nog niet. We zijn eerder na aan het denken over voorjaarswerkzaamheden. Ploegen, daar zijn we mee begonnen. Ik heb een short geüpload. We even zien dat we aan het ploegen waren. En ik hoop dat we volgende week misschien wel meer land kunnen gaan klaarmaken. Dan kunnen we ook beginnen met gladiolen planten. We staan bij het volgende perceel. Hier zijn ze wat minder ver. Hier staan ook heel veel verschillende rassen. Er staan hier 21 verschillende rassen, dus er staan er wel genoeg. Dus het is niet gek dat hier bijvoorbeeld nog wat aan het bovenkomen is. En dat die andere er al lang staan. Het is gewoon ras-eigenschap wanneer dat die boven komen. Maar ik ben best tevreden over de stand van de tulpen. Nou, zoals jullie weten hebben wij dat stro gekneusd van de winter. Omdat de tulp, het stro, als dat niet goed mooi verhakseld is, dan duwt de tulp het stro naar boven in plaats van dat het er tussendoor groeit. Nou, je ziet daar verderop, denk ik wel, nog een grotere dot met stro liggen. Hier zo deze. Nou, de tulp duwt dus gewoon dat stro naar boven en groeit er niet doorheen. Nou, dan komen er van die lichte tulpen doorheen, die hebben gewoon niet echt zonlicht gehad. En als we ze niet onder die stro vandaan halen, dan leggen ze gewoon het loodje. En dat wil je natuurlijk niet. Nou, vanwege dat slecht geperste stro hebben we dus dat gekneusd. En dan zeg je, ja, maar dan mag je dat toch niet meer zien. Nou, we zien nu soms iets van dat. Maar het gros van het perceel is gewoon goed. En anders hadden we heel veel van dat soort dotten stro gezien. Over veel grotere stukken bed ook heen verspreid. Nu komt het er gewoon gelukkig allemaal mooi door. Ben ik blij dat we in die week vorst dat we dat gedaan hebben. Want geen structuurbederf van je bedden. Daar ben ik blij mee. Nou, we krijgen zo meteen een adviseur langs. Nou, het laatste stukje dat film ik even met mijn telefoon. Dus sorry voor de iets mindere beeldkwaliteit. Mijn camera die is leeg. Ja, dat krijg je ervan als je een tijd lang je camera niet oplaadt.
hier ga ik het bij laten voor vandaag. Het was even een mini vlog. Gewoon even wat laten zien. Zoals jullie weten ben ik in mijn huis bezig. En straks als het voorjaar begint, dan barsten de vlogs vanzelf wel weer los. Dus nou, weten jullie in ieder geval weer even hoe het een beetje ervoor staat. Ik zou zeggen, tot de volgende!